In het kader van de Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag bij Greenport Venlo. We spreken met Jelle Kerstens van Stichting Circulaire Design Groep. Goedemorgen en dank om ons hier in Venlo te ontvangen. Zou je om te beginnen kort jezelf en het bedrijf, de stichting, kunnen voorstellen? Ja, mijn naam is Jelle Kerstens. Kom oorspronkelijk uit Venray, een lokale jongen. Ja. En we zijn hier in het hart eigenlijk van de Noord-Limburgse circulaire maakindustrie. Het Circulaire Lab op de Brightlands campus. En we zijn een bedrijvencommunity, een NGO, die zich echt inzet om de circulaire transitie in de maakindustrie verder te brengen. Okay. En wat doen jullie dan concreet? Noem eens wat concrete voorbeelden. Nou, een van de dingen die we doen is ons Circulaire Lab, waar we hier staan. Waarin we echt sterk bezig zijn om de synergie te versterken tussen het bedrijfsleven en onderwijs. En we zijn met lokale kennisinstellingen, maar ook met landelijke onderwijsvernieuwingsorganisaties bezig om bijvoorbeeld nieuwe onderwijsproducten te ontwikkelen. Bijvoorbeeld samen met de Fontes om te kijken, kunnen we die bedrijfsvraagstukken niet beter gaan waarborgen in die onderwijs- en kennisinstellingen. Om zo ook die bedrijven met nieuwe kennis en laagdrempelige kennis verder te brengen in die circulaire transitie. Staat het bedrijfsleven er al volop open voor om te zeggen, neem ons aan de hand en begeleid ons hierin? Of moeten jullie echt trekken aan bedrijven van kijk wat we voor jullie kunnen doen en laat ons in actie schieten? Ja, je ziet dat toch ook bedrijfsleven misschien toch wel een beetje door de afgelopen jaren ook met betrekking tot het onderwijs te denken van wat heb ik er nou eigenlijk aan? En misschien moeten we dat beeld ook gaan veranderen. En daar zijn we nou mee bezig. We zijn nou pilotprojecten gaan we uitvoeren. Dus we gaan nou echt lange termijn onderzoekstrajecten doen. Waardoor je echt resultaatgestuurd onderzoek krijgt. En dat het bedrijf denkt na een half jaar, hier heb ik echt wat aan gehad. Het boeien en binden van talent is gewoon mega belangrijk in deze regio. Dus het is noodzakelijk omdat we ze anders kwijt zijn aan de Randstad of aan Brabant? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat we ze echt moeten vasthouden. Maar daarvoor moet je circulaire en duurzame vraagstukken formuleren. Want alle studenten die ik spreek, zeg 75%, die willen daarmee aan de slag. Ja. Alleen de bedrijfsvinder vindt het af en toe moeilijk van welke vraagstukken zijn dat dan, hoe formuleer ik die dan, waar leg ik die dan weg. Je ziet dat sommige bedrijven er wel mee bezig zijn, maar bedrijven die bijvoorbeeld nog helemaal niet in die circulaire transitie zitten, die doen dat niet. En die wil ik ook toegang geven tot die laagdrempelige kennis. Ja, ik zou eigenlijk alle bedrijven willen adviseren, ga nou met studenten aan de slag, kom naar de Circulaire Design Groep toe en wij gaan zorgen dat die latente behoeften die je hebt, dat we die gaan definiëren en dat we die met onderwijs gaan verbinden. En daar zijn we ook specifiek goed mee bezig en complete nieuwe onderwijsproducten aan het bedenken voor het bedrijfsleven. Veel succes daarmee. Ja, dankjewel.